dank u voor deze uitnodiging om in dit mooie te revitaliseren deel van Brussel te mogen praten over steden zonder gebruik van bestrijdingsmiddelen. En ik zal in mijn verhaal vooral ingaan hoe dit kan aansluiten op natuur in de stad. Dit is een foto van mij tijdens mijn vrije tijd. Ik ben onderzoeker bij Wageningen UR en bij het onderzoeksinstituut Alterra, dat daar een onderdeel van is. Ik ben senior onderzoeker, beheer, bos, natuur en stedelijk groen. En ik heb heel veel thema's in de stad. Ik heb van 1995 tot 2005 veel onderzoek gedaan aan het niet gebruiken van chemische bestrijdingsmiddelen. Eigenlijk is onderzoek op dat vlak niet veel meer nodig. Het gaat er nu vooral om dat gemeenten en alle andere beheerders in de stad zeg maar aan de slag gaan en van elkaar leren. Dit is de opbouw van mijn presentatie. Ik begin met de inleiding. Dan zal ik vertellen, en dat zal heel erg aansluiten, gelukkig maar bij het verhaal van Peter, wat het belang is van groen in de stad voor de stad en voor haar burgers. Daarna zal ik kort ingaan op het gebruik van bestrijdingsmiddelen en met name nog toelichten hoe het stappenplan eruit kan zien om het gebruik van bestrijdingsmiddelen door gemeenten terug te dringen. Ik zal in mijn presentatie heel erg ingaan op het gebruik door gemeenten en andere overheden. Ik zal minder ingaan op het gebruik door burgers. Dat is een hele specifieke groep, maar misschien dat we daar ook in de discussie nog wel op terug kunnen komen, want dat is niet de minst belangrijke. Ja, hier een plaatje van eigenlijk hoe het buiten in Europa er vroeger uitzag. De tijd van de natuurlandschappen. Nou, in Nederland hebben we nog een paar natuurlandschappen, misschien in de Waddenzee en misschien ook in het mooie Zeeland, Rien. Maar op heel veel andere plekken zijn eigenlijk de natuurlandschappen zijn half natuurlijke landschappen geworden. En het hele interessante is, dat is eigenlijk vooral door invloed van de mens en de landbouw geweest, dat die half natuurlijke landschappen een grotere biodiversiteit hebben opgeleverd dan die eerste natuurlijke landschappen. Alleen dat ging eigenlijk goed tot de intensivering in de landbouw en dan praat je zo 1880, 1900. En sinds die tijd is door gebruik van meststoffen en op een gegeven moment ook gebruik van bestrijdingsmiddelen is dat heel erg teruggedrongen. Ook al heel oud zijn de stadslandschappen. Dit is een plaatje uit Italië en dan zie je dat de stadslandschappen, zeg maar van oudsher, dat daar heel weinig ruimte is voor groen en natuur. Dat is niet altijd zo. Dit is een plaatje in Italië en dat is eigenlijk al een heel oud voorbeeld. Dit stamt van voor 1500, van dat groen in de stad ook heel goed mogelijk is. Ik heb eerder vanmorgen een plaatje gezien van Brussel, 50% bebouwing en verharding hoorde ik. Nou ja, als je hier naar kijkt, helemaal geen probleem. Dat kan je dus 50% bos van maken. Ik overdrijf natuurlijk. Als je kijkt naar de historie van stadsparken, dit is een voorbeeld in Nederland. Dit is die strook die daar midden door die wijk loopt op de afbeelding. Dat is het Park de Plantage, dat is het oudste park in Nederland. Het stamt uit mijn hoofd zo ongeveer 1760. Dus vanaf toen al is zeg maar het bewustzijn bij gemeenten gekomen dat groen in de stad van belang is, ook voor recreatie. En het wordt er steeds belangrijker als je kijkt, de wereldbevolking die neemt enorm toe. We gaan op weg naar 9 miljard mensen. Als je kijkt, van die 9 miljard mensen woont nu al ruim 50% in de steden. En in Europa is dat nog wat meer. En in 2050 zal dat wereldwijd tot 70% gegaan zijn. Dus dat betekent dat je moet zorgen in die stedelijke omgeving om daar heel veel groen en natuur en biodiversiteit te hebben. En die biodiversiteit, dat zou ik ook later op ingaan, die krijg je vooral ook als je het gebruik van bestrijdingsmiddelen vermijdt. Ja, waarom is het groen zo belangrijk voor de stad? En daar is eigenlijk het kernwoord is daar ook multifunctionaliteit. De stad is beperkte ruimte. Je zal dus elke vierkante meter zou je zeg maar voor meer dingen moeten benutten. En groen is vaak de sleutel om dat te kunnen doen. En waarom is groen belangrijk? Biodiversiteit is eigenlijk zonder groen amper mogelijk. Voor in het Engels quality of life, maar leefbaarheid
is eigenlijk de leefbaarheid van de stad voor haar burgers, dat is belangrijk. Gezondheid en welbevinden, ook een heel belangrijk thema dat je op dit moment in Nederland ook beleidsmatig heel belangrijk gevonden wordt. Daarnaast natuurlijk gewoon voor de recreatie buiten. Ook heel erg belangrijk het watersysteem. Ik zal er zo wat plaatjes voor laten zien. En het watersysteem extra belangrijk omdat het klimaatverandering op ons afkomt. Als je kijkt naar dit deel van West-Europa, Nederland, Vlaanderen en omringende landen, daar het aantal piekbuien, dat zal verdubbelen in 2050 ten opzichte van wat het nu is. Het stedelijk watersysteem kan het niet aan. Het is onbetaalbaar om dat met de riolering te doen. Dus hoe kan je een groene inrichting van de daken, van de tuinen, van de parken, hoe kan je die zo combineren dat je ook die wateropgave aan kan? Het stadsklimaat, dat doe ik dan hier vooral op het stadshitte-eilandeffect. Nou, collega's van de Wageningen Universiteit hebben heel duidelijk aangetoond dat er een directe relatie is met de hoeveelheid groen in de stad en de hoogte van de extra hitte in de stad. Dus ook daar een hele belangrijke opgave. En als je dit allemaal economisch gaat uitrekenen, dan is het groen in de stad, vaak in de begroting is het een sluitpost, maar als je kijkt wat het economisch voor de stad oplevert, dan is het goud waard. En dat wordt door heel veel gemeentebesturen gezien. We hebben hier ook een aantal van burgemeester hier gehad, die duidelijk ook aangaf dat hij er zo tegenaan kijkt. En eigenlijk gaat het erom dat het inzicht nog verder verbreed wordt, ook bij die gemeenten waar dat die positie nog niet heeft. Ja, hier een plaatje. Sorry hoor, dit is denk ik het 26e plaatje vandaag van een bijenhotel. Maar dit is op het dak van het station van Leiden Centraal. En hier zie je dus dat die inrichting van het dak, dat het daar ook deel uitmaakt van de groene leefgebied voor de insecten. En daar wordt over nagedacht. Ik zal er nog een volgend plaatje laten zien. Hier zie je hele belangrijke stadsbiodiversiteit, die je eigenlijk in Nederland en in de delen van België waar er geen rotsen zijn, dus buiten de Ardennen, er zijn gierzwaluwen en slechtvalken bijvoorbeeld die je hier ziet, die zijn afhankelijk van in feite de gebouwen. Dus de stedelijke infrastructuur biedt ook in feite een nieuw soort biodiversiteit vergeleken met als er geen stad geweest zou zijn. En daaronder zie je een invasieve soort die je in de steden veel hebt. En daar kun je heel erg over discussiëren. Hè. Moet je het willen, moet je het niet willen? Mijn eigen persoonlijke opvatting is van als het past, prima. En het zijn halsbandpapegaaien. En het gaat ook gewoon om stroken waar in eerste instantie misschien niet zo kansrijk wordt gedacht voor natuur, maar gewoon bermen van een drukke weg. Dit is Amstelveen, een groot dorp zeg maar tegen Amsterdam aan, waar ze de bermen bloemvriendelijk beheren en daar zijn zelfs orchideeën in die berm aangetroffen. En ook in de oudere delen van de stad waar vaak ontzettend weinig ruimte is, daar kan je als gemeente vaak samen met bewoners, dat zie je het plaatje rechts, kan je werken aan tegeltuinen. En dan zie je dat je eigenlijk met heel weinig groen een hele andere indruk van zo'n straat krijgt. En dat is met name, hier zie je dus het effect op de leefbaarheid van zo'n gebied. En het gaat natuurlijk om het gebruiken, om het spelen. En dit is ook weer typisch zo'n multifunctioneel plaatje. Die vijver die je hier ziet, die wordt ook gebruikt voor wateropvang als er een piekbui valt. Je kan het beter hebben dat het park dan eventjes onderloopt, dan dat het water in de kelder stroomt. En tegelijk creëer je ook een prachtige plek om te spelen, om van te genieten. Dit is een plaatje uit Spanje. Spanje, daar kan het heel erg heet worden. Mogelijk in 2070 hebben wij in de zomer in delen van het jaar hetzelfde klimaat als in Catalonië. Zo snel gaat het veranderen. Dus dan moeten we ook kijken hoe dat daar werkt. En je ziet dat ze daar parken hebben met ontzettend veel schaduw. En als je dan in het park gaat kijken, dit is hetzelfde park, dan zie je dat daar oudere mensen zeg maar, op de warmere delen van de dag naartoe gaan en dan in de schaduw kunnen verblijven. En dus als het om het stadshitte-eiland effect gaat, hoe meer groen, hoe beter om het terug te dringen. Maar je moet ook zorgen dat je plekken hebt met veel schaduw, met bomen, zodat mensen daarvan kunnen genieten. Hier een voorbeeld van een wijk waar ze een watersysteem hebben gemaakt, zodat je zeg maar, als er een regen valt, dat het water in de wijk kan blijven. Dit is een wat ouder project. Er zijn, en eigenlijk moeten we in Nederland en vooral naar Duitsland kijken. Daar zijn nog wat verder vooroplopende projecten. Ik was 2 weken geleden in Hamburg en er was een project waar zelfs het zwarte water, dus het water dat uit de toiletten komt, dat hergebruiken ze. Daar halen ze daar de energie uit. Die energie van het zwarte water is genoeg
voor de helft van de energie van die huizen als het gaat om het elektriciteitsverbruik. En dus dan zie je, als je integraal doordenkt, hoe je dat kan gebruiken. Verder het grijze water gaat daar de parken in en wordt daar in hele fietsenfilters gereinigd. En dan gaat het om de kringlopen, zoals ook al eerder gezegd. En je moet kijken of je met een goede inrichting van het groen, dit soort problemen, dit was 28 juli vorig jaar toen wij een bui hadden van 150 mm in de gemeente Arnhem in Nederland. En daar zie je wat voor een overlast dat kan geven. En dit soort buien gaat dus vaker voorkomen. Dus, en je ziet dus echt een bewustzijn bij de wethouder in Arnhem, die heeft nu een taskforce opgezet van hoe kunnen we dit aanpakken. En die kijkt ook heel nadrukkelijk naar de groene oplossingen. En als het gaat om het gebruik van die parken, je hebt kinderen, heb je gezien, er zijn ook huisdieren. Dan moet je ook denken van, ja, wat betekent het als ik bestrijdingsmiddelen op die plekken zou gebruiken waar al die mensen komen? Dat is natuurlijk een hele belangrijke. Dus als je zo integraal kijkt naar die oplossing van groen voor heel veel problemen van de stad, dan is eigenlijk het vermijden van het gebruik van bestrijdingsmiddelen moet een vanzelfsprekendheid zijn. Het gebruik van bestrijdingsmiddelen. Als je dan kijkt in Nederland, en Rien heeft het al heel mooi uiteengezet, gelukkig heb ik daar maar weinig plaatjes van, maar op nationaal niveau ligt vooral de focus op waterkwaliteit en het probleem met de drinkwaterwinning. En de EU heeft in de regelgeving ook nog dat accent gelegd op het gebruik in de publieke ruimte. Dat is een hele mooie toevoeging die er in Nederland toe heeft geleid dat we binnenkort een verbod hebben op het gebruik. En bij de gemeente zie je dat ook heel erg het beeld is. Er zijn een aantal gemeenten, zoals Breda, die al begin jaren 90 heel erg hebben ingezet op natuur in de stad. En die hebben eigenlijk vanuit die gedachte al zelf, zonder dat de regelgeving was, gezegd van ja, daar past het gebruik van bestrijdingsmiddelen niet bij. En ook als je kijkt naar al die gemeentelijke projecten om het water in de stad te houden, ja, als je dat soort projecten hebt, dan is het ook niet logisch om dan bestrijdingsmiddelen te gebruiken. Want dan hou je die bestrijdingsmiddelen in het water in jouw stad. Dus dat sluit niet aan. En eigenlijk hebben zeg maar, die projecten geleid tot een afname van het gebruik van bestrijdingsmiddelen in Nederland. Ik had de cijfers van 2013, die worden binnenkort verwacht, heb ik nog niet. Dus ik kan hier laten zien de ontwikkeling naar 2009. Dit is het gebruik door gemeenten en andere overheden. En dan zie je dat er eigenlijk sprake is van een globale daling. Dat is een heel mooi beeld. Wat je dan ziet als je in detail kijkt, het onderste deel van die kolom, dat zijn dus de donkerblauwe, de verhardingen. Dan zie je dat die verhardingen eigenlijk veel minder naar beneden gegaan zijn. En juist die verhardingen veroorzaken een probleem. En daarom ben ik heel blij dat vanaf 2016 dat er in Nederland een verbod is op het gebruik op verhardingen. En ja, dan zullen de gemeenten geen keus hebben. Als je nu kijkt van, in Nederland heb ik onderzoek gedaan met gemeenten en we hebben een stappenplan ontwikkeld van op wat is nou de manier om tot afbouw over te komen. Daar wil ik een aantal dingen van laten zien. Dit is het boek Gif van de straat. Dit is al van 1997. Dat is een project dat ontwikkeld is nadat de drinkwaterbekkens langs de Maas, zoals Rien Klippel vanmorgen ook vertelde, en die zijn 2 maanden dicht geweest. Je kon bijna de bodem zien. En als het nog langer was geweest, dan hadden er wagens door de stad Rotterdam moeten rijden, waar ze zeg maar drinkwater met emmertjes zouden ronddelen. Situaties die je in derde wereldlanden verwacht, maar niet in een ontwikkeld land zoals Nederland van zichzelf vindt. Maar goed, dat heeft dus geleid tot een grote verandering. En samen met de gemeente Eindhoven, met het drinkwaterbedrijf Brabant, hebben wij zeg maar Gif van de straat ontwikkeld. En dat heeft, in latere projecten is het nog verder vermaakt, dat heeft geleid tot het stappenplan. En als je naar het stappenplan kijkt, dan is eigenlijk de eerste stap, dat is acceptatie. En er waren plaatjes in de gemeente Namen die dat ook aangaven. Van die paden waar wat gras groeit. Ja, moet je dat willen bestrijden? Of kan je dat ook laten gaan? Kan je ook accepteren dat daar waar veel gelopen wordt, het gras vanzelf weggaat. En aan de randen dat je het bij wijze van spreken gewoon in het maaibeheer meeneemt van je gezond. Dus die acceptatie is een hele belangrijke. En dat zit hem ook, dat is niet alleen als gemeente, maar daar moet je ook met je inwoners over in overleg. En dat gaat natuurlijk ook dat je met elkaar het besef hebt van ja, wij noemden dat vroeger altijd onkruid, maar eigenlijk is die paardenbloem is ook een prachtige vorm van biodiversiteit. En daar gaat een vlinder op zitten die
Het maakt onderdeel van het systeem. In het stappenplan, de tweede stap, dat is preventie. Een hele belangrijke. En preventie kan, bij ontwerp is dat natuurlijk het meest belangrijke. Zoals in dit gebied, waar je nu weer een nieuwe stad inricht, dan kan je dat proberen zo te doen dat zeg maar, de kansen dat daar groen op een manier gaat groeien, dat je er last van hebt, dat die minimaal zijn. En dat je juist zorgt dat het groen groeit op een manier die aansluit bij de functie. En aanleg is natuurlijk een belangrijke fase, reconstructie geldt hetzelfde voor. Maar ook het beheer. Bijvoorbeeld onkruidgroei op verhardingen. Een gemeente die hun veegbeheer goed op orde hadden. En de goten zeg maar eens in de 2 of eens in de 4 weken veegden, zodat ook het zwerfvuil werd verwijderd. Die hebben in Nederland helemaal geen last van onkruidgroei in de goot. Komt omdat ze hun veegbeheer op orde hadden. Als je dat minder goed op orde hebt, nou, dan komt er tussen het vuil, kan ook het gas omhoog komen. En dat is natuurlijk voor de waterafvoer van de goten is dat vervelend. En dan zie je dat daar een probleem met onkruid ontstaat. En dat heeft allemaal met elkaar te maken. En eigenlijk moet je dus proberen, eerst die eerste stap, acceptatie, dan de tweede stap, preventie. En je zal altijd nog een stukje beheer overhouden. Maar dat moet klein zijn. En als het maar een klein deel is, dan geeft het ook niet als je dat zeg maar met methoden doet die wat duurder zijn. En het fijne van bestrijdingsmiddelen is dat ze heel goedkoop zijn. Want het gaat om wat je als burger, wat je als gemeente ervoor moet betalen. Maar goedkoop heeft 2 betekenissen. Eén is lage kosten. Een andere is ook goedkoop, ja dat kan niet goed zijn. Nou dat is in dit geval ook zo. En als je voor de Nederlandse burger kijkt, dat is ook interessant. Dus al die gemeenten in Nederland die waren met chemische middelen bezig. En die waren lekker goedkoop voor de burger bezig. Konden ze hun lasten laag houden. Maar die burger heeft ook een aansluiting op de kraan. En die krijgt daar in Nederland in ieder geval een rekening voor van het waterbedrijf. En die waterbedrijven moesten dus heel investeren in zuiveringsinstallaties om het gif er weer uit te krijgen. Dat die gemeente gebruikt. En een behoorlijk deel van het gif, Rien Klippel had het vanmorgen ook verteld, was afkomstig van de gemeente. En dat betekent dat de burger, die bestaat dan 1 euro bij het spreken aan de gemeente kan lasten, maar die was 2 euro extra kwijt aan de waterrekening. Dus ja, goedkoop, wat is dat? Dat moet je altijd doorvragen. Ja, hier een voorbeeld van, dit is het mooie Amsterdam. Wie van jullie is wel eens in het mooie Amsterdam geweest? Hebben jullie ook deze prachtige plek bekeken? Het is een buitenwijk en minder toeristisch. Maar hier zie je typisch dat deze is aangelegd door een ontwerper die niet heeft nagedacht over waar is een verharding nou functioneel en waar niet. En dan krijg je natuurlijk een beeld van dat op plekken waar niet gelopen wordt, dat heel veel onkruid staat. En ja, dit is eigenlijk dus een heel slecht ontwerp. Tenzij je als ontwerper als doel had en dat ook goed met de bewoners had gecommuniceerd van ik wil heel veel tegels met plukjes gras er langs en erop. Dat is natuurlijk een slecht ontwerp. Dit is een wat minder toeristische stad in Nederland, werd die waarschijnlijk nooit geweest, Almere, in een van de nieuwe polders. En hier zie je dus dat zij op basis van die lessen geleerd hebben, dat ze de verharding klein gehouden hebben, veel groen in de straat, eigenlijk maar hele kleine stoepen met weinig voegen. Hier wordt onkruid niet bestreden, hier wordt alleen gemaaid en dat gaat heel goed. En hier zie je een voorbeeld in groen. Struikrozen ziet er natuurlijk fantastisch uit. In de jaren 80 hadden we in Nederland ontzettend veel struikrozen. Het vervelende van struikrozen is, je moet die grond daaronder moet je zwart houden. Nou, dat kan je doen door heel veel schoffelen of door mulchen, maar dat zijn eigenlijk hele lastige dingen. Eigenlijk kan je veel beter kijken van ja, voegen die struikrozen hier wel wat toe. Kan je niet zeggen van ik maak het grasveld groter, of kan je daar niet, waar we eerdere plaatjes van gezien hebben vanmorgen, een natuurlijke beplanting aanleggen waar geen onkruidbestrijding nodig is. En dan krijg je plaatjes, dit zijn van bedrijventerreinen, daar werken we ook mee samen. Rechtboven zie je het hoofdkantoor van Esso Benelux. Dat staat vlak bij de grens bij Breda. En daar zie je dat ook zo'n bedrijf heeft gekozen, en dat is al in de jaren 90 geweest, om een natuurtuin op basis van natuurprincipes aan te leggen. En niet zeg maar een hele traditionele tuin waar je heel veel onderhoud voor nodig hebt. En we zijn nu bezig met grote projecten met Heineken en ook met de gemeente. De hoofdbrouwerij van Heineken. Ik weet niet of Heineken een populair onderwerp is trouwens. België is natuurlijk bierland en dan zit ik een Nederlands biermerk hier te promoten. Sorry daarvoor. Maar ze doen het als bedrijf misschien met bier minder goed dan jullie in België. Maar op het gebied van natuur, op een bedrijventerrein, zijn ze fantastisch bezig. En zijn ze samen met de gemeente aan het kijken hoe
zeg maar, ze een netwerk van het groen kunnen maken, zodat het een mooi insectenlandschap wordt en dat er voor de bijen voldoende te beleven is en de vlinders. Ja, natuur in de stad is heel veelvuldig. Je ziet in Nederland dat sommige gemeenten, linksboven zie je Rotterdam, die zetten schapen in, gewoon midden in de stad, bij het beheer. Je ziet rechts zie je Leeuwarden, in het noorden van het land, waar water en groen heel mooi worden gecombineerd. Wat heel belangrijk is linksonder, dat is een plaatje toevallig uit Maastricht, maar je kan het ook in de steden van het westen van Nederland zien, of in het mooie Middelburg. Maar dat muren van grachten, die hebben een hele speciale biodiversiteit. Heel belangrijk om die op de goede manier te beheren. En wat ik ook heel mooi vond, is het plaatje rechtsonder, dat is het Vondelpark in Amsterdam. Heel veel gebruikt en typisch ook Nederlands. Hè? Die boom die wordt daar gebruikt als fietsenstalling. Nou ja, als het op de goede manier gebeurt, dan kan dat wel voor een keer natuurlijk. En het gaat om het combineren van functies. De kwaliteit van de leefomgeving, stadsklimaat, zorgen dat bijen en vlinders zich goed thuis voelen. En dan moet je dus ook kijken naar het sortiment wat je hebt. En je hebt zeg maar heel vaak in steden heb je zeg maar een probleem dat je in juli en augustus te weinig nectargevende planten hebt. En dan kun je kijken van, moet je wat meer lindens aanplanten door de stad heen, zodat je ook in die tijden wat voedsel te bieden hebt. Wateropvang, waterkwaliteit heb ik ook over gehad. Ja, wat heel belangrijk is dat je actief aan de slag gaat met de bewonersparticipatie. Dat je burgers meeneemt met het proces. Wat we ook in de steden in Frankrijk en in België van vanmorgen lieten zien. En onderwijs is natuurlijk ook heel belangrijk. En wat mij wel persoonlijk een beetje zorgen baart, is dat het wel eens lijkt dat kinderen minder in de natuur spelen dan wij vroeger deden. En eigenlijk is dat een heel belangrijk iets om daar veel aandacht aan te geven. En daar komen dus ook weer kansen voor als je meer natuur in de stad hebt. Wat ook heel belangrijk is, de ecologisch verbinden. Er zijn heel veel soorten, zoals vlinders en vogels, die komen wel van de ene plek naar de andere plek. Maar er zijn in de stad zijn ook een aantal andere soorten die hebben wat hulp nodig. Want er hebben zoveel wegen aangelegd en andere barrières geschapen. Maar er zijn ontzettend veel goede voorbeelden om verbindingen voor waterdieren en voor amfibieën of voor zoogdieren in de stad aan te leggen. En soms zijn ze ook multifunctioneel. Je hebt, bij Brugge heb je heel veel onderdoorgangen die geschikt zijn voor schaatsers en geschikt zijn voor dieren om te passeren. Het vervelende is wel dat we met die klimaatverandering in Nederland in ieder geval steeds minder strenge winters krijgen, zodat de schaatsers er minder en minder van gebruik zullen maken. En als je kijkt naar het landschap, dit is nou een heel grafisch beeldje van een landschap, maar als je naar insecten of naar bijen kijkt, dan moet je zorgen dat ze kunnen eten en slapen. Dat hebben we maar bed and breakfast genoemd, B&B. En ze moeten een tussenliggend landschap hebben waar ze kunnen passeren. Dat, van soort tot soort is dat wisselend, maar 500 meter of een kilometer en sommige 2 kilometer. Je moet dus eigenlijk naar je stad kijken op zo'n manier, heb ik voldoende bed and breakfast gebieden en kan ik zaken verbinden. Waar zou ik een groen dak moeten aanleggen om een knelpunt op te heffen? Dus dat is belangrijk om naar te kijken. Ja, ecologisch beheer. Dat is heel complex. Ik zou daar een college van kunnen geven van 2 uur, maar dan ben ik bang dat de voorzitter mij gaat terugfluiten. Daarom alleen even dit rode punt. Maar dat moet een vanzelfsprekendheid zijn. Het is eigenlijk het thema van deze dag. Het vermijden van pesticiden. Maar als je met natuur in de stad gaat, en je moet met natuur in de stad aan de slag om het leefbaar te houden, voor de biodiversiteit, om de klimaatverandering op te vangen. Maar dan is het vermijden van gebruik van bestrijdingsmiddelen, zeg maar, is daarvoor noodzaak. En natuurlijk kan er wel eens een uitzondering zijn. Alleen bij uitzonderingen moet je altijd heel erg oppassen dat je niet met 1 klein vingertje begint en dat je dan vervolgens de hele hand met uitzondering weggeeft. Dus ik denk dat het heel belangrijk is voor de NGO's, die ook deze dag hebben georganiseerd, om ervoor te zorgen dat bij die discussie dat het de goede kant op blijft gaan. Voorzitter, zal ik hier maar snel doorheen gaan? Dit zijn ook een aantal aanbevelingen voor beheer. De presentatie wordt verspreid, heb ik begrepen, dus die zal tot u komen. Ja, wat ik ook nog een interessante vind, voor heel veel biodiversiteit kan je beter kruiden hebben dan grassen. Dus dat betekent dat je een aantal gazons moet nadenken of je die niet kan omvormen tot een wat natuurlijke biotoop.
En als je zandgronden hebt, dan is dat een proces dat relatief makkelijk is. Dan ga je maaien en het maaisel afvoeren en dan krijg je vanzelf een ontwikkeling. Als je zeg maar wat rijkere bodems hebt, dan heb je wat meer tijd nodig. Of moet je misschien iets ingrepen en met bezanden zorgen dat het wat voedselarmer wordt. Of gewoon geduld hebben. Dank voor uw aandacht.